10 uur 's morgens. Het door u gekozen nummer is tijdelijk niet in gebruik. Probeert u het later nog een keer. Een half uur later. Al onze medewerkers zijn momenteel in gesprek. Ja, met een kader zeker. Drok down met uw eigen debieltjes. Heeft u even geduld alstublieft. U wordt zo spoedig mogelijk geholpen. Er zijn momenteel nog 5 wachtenden voor u. Soms zijn dan moet je ook nog luisteren naar een aldernoost maal deuntje muziek. En, als ik nodig het aan beurt ben, tuut, tuut, tuut. Koffiepauze zeker. Oh man, het mag gauw dat ik aan deze kant zit. Nog een mobiel. Ja, weer contact. Vanzelf, elk telefoongesprek is kassa. Dit telefoongesprek wordt opgenomen en kost 50 eurocent per minuut. Onze openingstijden zijn maandag tot en met vrijdag van 8 tot 12 uur en 13 tot 1800 uur. Zaterdags van 8 tot 12 uur en voor uitsluitend spoedeisende zaken buiten deze tijden toets hekje. U krijgt nu een keuzemenu. Ja, kassa, kan uit lager nog duren toch? 50 cent per minuut. Toets 1 als u een storing wilt melden. Toets 2 als u een vraag heeft over uitgevoerde werkzaamheden. Toets 3 als u contact wilt hebben met onze debiteurenadministratie. Toets 4 voor alle overige vragen. Toets 0 als u terug wilt keren naar het begin van het menu. U kunt dit menu onderbreken door direct uw gewenste nummer te gebruiken. Toets 5 voor, dus ik toets op aan. Even geduld alstublieft. U wordt zo spoedig mogelijk geholpen. Er is nog 1 wachtende voor u. Er is nog 1 wachtende voor u. Er is, vrouw roept op de achtergrond, Vree, ik wacht niet langer met de koffie hoor. Er is nog 1 wacht. Goedemorgen, u spreekt met Jamil. Waarmee kan ik u van dienst zijn? Ik heb... meneer, mag ik uw postcode en huisnummer? 7091 JK, met huisnummer 3. Ach ja, ik zie het al, meneer Westerhof. Mag ik even ter controle uw geboortedatum? 26/9/1946. Dank u wel. Waarmee kan ik u van dienst zijn? Zo af en toe valt zomaar mijn verbinding weg. Meneer Westerhof, heeft u even geduld alstublieft. Dan raadpleeg ik even de afdeling Connection. 1 moment graag. Vree, de koffie wordt koud. Meneer Westerhof, dank voor het wachten. Ik zie de oorzaak al. We kunnen het direct verhelpen. Als u even... Tuut, tuut, tuut.